de zeilen ligt het anker, gooi de trossen los. Ga je mee met die piraten naar Palermos? Dat is een eiland ver van hier, midden in de zee. Neem je vader, moeder, vriendjes en vriendinnetjes maar mee. In de zomertijd kiezen wij het ruime sop. Met z'n allen op vakantie, dat wordt nooit een flop. Allemaal zwemmen rond een eiland in de oceaan. We eten ananas en kokosnoot en ik eet een banaan. We hebben de palmen, witte stranden, blauwe zee en vrolijke mensen. Piet Piraat is op vakantie en die heeft niets meer te wensen. Alleen een hoop plezier en een beetje zonneschijn, want net als iedereen